Ja, een receptie waar we elkaar kunnen ontmoeten. Ook kunnen napraten over het jaar 2024. Maar ook kunnen vooruitkijken naar de uitdagingen en de kansen voor 2025. Was het volgens u voor een jaar? Ja, het was het eerste lustrum van Beekdalen. En daar hebben we laten zien waar we toe in staat zijn als jonge, wendbare gemeente. En dat heeft zich met name geuit bij het OLS. Dan zag je hoe de bevolking zich samenpakte, het samen organiseerde. En u proefde dat net ook in de zaal. Ja, daar is men trots op. En daar ben ik ook trots op als burgemeester. Hoe kijken jullie terug op het OLS? Achteraf gezien schon. Waren schon vers. Ja, nogmaals. Veel werk geweest in het begin. Maar toen het eenmaal leef, was het toch een heel mooi feest. Ja, 24 moet een bijzonder jaar voor jou zijn geweest. Ja, dat klopt. Hoe was de carnaval in 2024? Ja, bijzonder. Als nooit tevoren. Niet te vergelijken eigenlijk met alle andere jaren. Binnenkort komt dat moment. Dan moet u het stokje overdragen. Hoe is dat? Ja, ergens jammer, maar het zou ook niet speciaal zijn als het ieder jaar opnieuw zo was. Dus wel goed. U kijkt ook vooruit in uw speech. Wat zijn de uitdagingen voor 2025? Nou, ik noemde ze al, bouwen is er ene. We moeten woningen bouwen in Beekdalen, dat kan ook. Maar dat zijn altijd complexe procedures. En de samenwerking die we het afgelopen jaar met elkaar hebben georganiseerd, die wil ik gewoon doorzetten. We moeten nog meer ook die kern opzoeken, de bewoners opzoeken, ook als bestuur en als gemeenteraad. Om te kijken van wat is nou nodig in de verschillende kernen. En dat is, in de ene kern is dat heel makkelijk, in de andere kern is dat wat moeilijker. U zoekt nadrukkelijk ook de verbinding met andere gemeentes, grensoverschrijdende oplossingen. U noemde daar ook een voorbeeld van. Waar zijn jullie nu mee bezig? Nou ja, ACT is daar zo'n mooi voorbeeld van. Dat is het team dat interventies doet, met name in illegale situaties. En daar zoeken wij als Beekdalen de verbinding op, om dat ook voor de regio te organiseren. En daar ben ik ook trots op als burgemeester. Je hebt net opgetreden hier op de nieuwjaarsreceptie. Hoe was dat? Ja, superleuk om te doen. Ik kom zelf uit Beekdalen en dan is het leuk dat je hier op een receptie van Beekdalen mag komen zingen. Dus, 2024, wat was het voor een jaar voor jou? Een dubbel jaar. Ik heb een nieuwe baan gekregen, dus het was heel erg leuk. Ook wat minder leuke dingen. Maar zo, ja, ik kijk wel heel positief naar het nieuwe jaar, 2025, ja. Wat gaat 2025 voor een jaar worden? Ik hoop dat ik een huis kan gaan kopen. Ja, dat ik een nieuwe woning kan vinden. En ja, het is best wel lastig in deze tijd. Maar ik hoop wel dat het gaat lukken. Ja. Het jaar voor deze wethouder is ook heel bijzonder begonnen, hè? Ja, ik krijg net te horen dat mijn dochter Kelly moeder is geworden en ik dus opa ben geworden. Heel bijzonder op 3 januari om opa te mogen worden. Voor de eerste keer. Geweldig, geweldig. Ook wel bijzonder nieuws zo'n begin van het jaar. Ja, nee, is absoluut. Ze was 13e pas uitgeteld, dus 10 dagen te vroeg. Maar alles ging prima met moeder en met mijn kleinzoon Joa. Dus voor heel Beekdalen, het jaar is fantastisch begonnen. Dankjewel. Hoe kijkt u terug op 2024? Een bewogen jaar. Bewogen in die zin dat we uitdagingen hebben, ook op financieel gebied, ook op het gebied van de jeugdzorg. Maar we hebben ons als Beekdalen, als college en als raad en ook als inwoners er weer doorheen geslagen. En ik kijk vol goede moed naar 2025 uit, waar wij samen met iedereen weer mooie dingen kunnen bereiken. Dus. Wat gaat er van jou worden? Ja, met belangrijke beslissingen op het gebied van gaan we wel of niet ontwikkelen in Nut. Hoe gaat het met de jeugdzorg, wat natuurlijk wel financieel gezien uit de hand loopt. Dus er zijn wel behoorlijk wat uitdagingen. Maar als we daar samen allemaal achter staan, komt het goed. U bedankt ook de inwoners voor de steun die u kreeg in de periode dat u bedreigd werd. Het was ook in die zin geen makkelijk jaar persoonlijk voor u. Ja, dat overkom je. Dat plan je niet. Maar als je dan ziet dat zo'n gemeenschap als Beekdalen achter je gaat staan en zegt van kom niet aan mijn burgemeester. Ja, dan denk ik van dan zit ik hier goed. Heeft u ook nog een nieuwjaarswens voor de mensen die dit thuis volgen? Nou ja, pak het geluk ook in de kleine momenten en ik wens iedereen een gezond 2025 toe.